We hebben hier een nieuwe rijhal geopend. Vroeger hadden we op de vorige locatie aan het biotechnicum hadden we de boerenhal staan. En die hal die moet weg omwille van dat er daar de lagere school gaat gebouwd worden. En tevens was die hal in 2010 toch wel getroffen door een brand, zodat die moeilijk te herstellen was. We organiseren hier een oefenjumping. Het is de bedoeling dat ruiters hier een paarden kunnen komen oefenen, vooral jonge paarden. Ze leren bekendmaken dus aan de hal en zij daarmee dus op andere jumpings kunnen gaan rijden. Ik moet zeggen, ik ben positief verrast. Voor ons is natuurlijk als ruiters heel belangrijk dat je ergens kunt trainen. En hier kun je bijna een concours nabootsen. Het is een goede paddock. Alles is aanwezig om wat je ook normale wedstrijden ook eigenlijk hebt. Ik had een jong paard bij me en daar zijn natuurlijk deze oefenspringen ideaal voor om een beetje in het ritme te komen. Is het net in het begin van het indoorseizoen, dus voor de paarden allemaal een beetje nieuw. En zeker zo'n hal is een beetje open en wit allemaal aan de kanten. Dus dat is voor die paarden, zeker voor jonge paarden nieuw en daarom zijn we hier. Wij zijn een drietal jaren bezig met de ontwikkeling van het gebied de Damburg hier. Wij zijn gestart met de voetbalterreinen, de faciliteit te geven aan Bokkel-VV voor jeugdterreinen te maken. Daarna is de topsporthal met de parking gekomen. Vervolgens hebben wij tennisterreinen aangelegd met een indoorhal. En dit is eigenlijk de vierde parel aan de kroon van de Damburg, als ik het zo mag stellen. Namelijk de rijhal de Damburg.